Lijken we nou op elkaar? Stel je voor, er is in een winkel, zoals een reclameboord en denkt... hé, dat ben ik. Maar dat kan net, want ja, door haar zelf die foto nooit maken. Zou het dan een AI wezen? Nee, want het is een dubbelgonger. Silke Sandstra die kwam erachter dat er iemand op de wereld rent iets sprekend op haar liekert. En ze vregen mensen op TikTok om haar te helpen om die dubbelgonger te vinden. En wat blijkt nou? Ze komen beide uit Friesland. En die meeting die komt hier nou voor u in de Goeie Midden Studio. Zo zitten hier beide Tinomi, Silke en Gary. Ja. Met je. Goeie, ja. Wat een verhaal. Ja, dit is toch echt te gek van hun eigenlijk. Ja, net normaal. Nee. Je hebt elkaar krijgt voor het eerst in het echt, jongen? Ja. Ja, klopt. Vertel, Silke, hoe ging dat? De ontmoeting. Nou ja, dit weer echt. Want ik zeg, ben erin. Ik dacht, ja, dit is er. En ik zeg dus ineens die foto van Gary. En ik dacht, die liep het op mij. Maar ik heb nog uw mem vrij. En uw mem zei, ja, die liep het echt op die. Dus ik ging een foto maken. En filmpje. En die ik op TikTok toen plaatsen. Even een kleine update van mijn dubbelgangerverhaal. Op TikTok is dat helemaal viral gang. En nou ja, nu zit weer. Meer dan 600.000 keer besjongen, toch? 500.000, ja. Is toen dat mij kreeg een Gary, dat viraal gangst? Nee, ik heb helemaal geen TikTok. Mijn vriend die zitten... We zitten wel eens te ouwen, maar ook al wist wel. Dus ik dacht, nou, dit is een grap. Het ken het ons. Maar dan ren ik buiten en dan vreeg ik mensen... Nou, bist dat famke en zo. En ik denk, vrek, ik moet eerst zelf maar even TikTok downloaden... om even te zien van hoe en wat. Maar je liep je wel echt op elkaar. Je hebt zo'n wel zussen wezen kennen. Ja, toch wel? Ja. Ja. Just het zelf, hè, Gary? Ja, ik vind het lastig om te zeggen, maar mijn hart zei ik al van... Ja, we kennen voor de grap wel even een DNA-test wel om even te zien van hoe en wat. Maar ja, de eigen misschien... De eigen wel, inderdaad. Lijken we nou op elkaar? Ik vind het nog steeds moeilijk. Jullie moeten het maar zeggen. Wat vinden jullie? Ja, laat het even weten. Laat het weten.